Gewoon dingen die toch echt zeer onder de ere. Die wil je het jaren en het witte. Zoals belangenverstrengeling bij Zwartgroep Aliade. En André Oosterhof van de NAL verklaart. En de helte van alle hoen, die is te dik. Bisschop Annelies Nieuwenkamp komt met de oplossing. Goeie, dit is Bient. En op dit tijd is de Joen ook nog een cursus metal in popcentrum Neushoorn in Ljouwert. Voor de mensen die het net correct weten wat dat is, even ter opfrissing. Keep holding on when my mind's ticking like a bomb. Soldier blue in the barren waste, hunting and killing's a game. Suck in your trust, a trap in every war. The only thing you see, you know it's gonna be the ace of spades. I'm coming up in my Fijne muziek? Nee, dank je. Nee, dank je. Oké, nou dit wittende van u in Neushoorn is verslagjouster Afke Boven. Ja, Afke, er zijn ongetwijfeld mensen die het wol van deze muziek horen. Ik vind het zelf wat heftig. Wat vies je zelf eigenlijk? Nou ja, ik zei al, ik ben een country-famke, dus ja, soms dan vind ik het echt wel wat heftig. Maar ik weet nou ondertussen dat er meer achter die wraad van de metal zit. En dat zullen we hier uitvinden. Je staan alle keer experts, zeg maar. Jacco de Boer, dat is een van de leermeesters, Joen, van de workshop. Neem u eens even mee in die magic van metal. Wat is er nog zo magisch aan? Ja, het fijne is, het gewoon hartstikke loerd, ontzettend drok, heeg tempo, het is heel bruut en het is heel fijn. Ik vind het heel rustgevend. Ja. Ik denk dat er een soort mensen zouden denken misschien, maar... Ik denk metalheads dus juist voor. Als je een beetje vereerd stenen en je kunt het een beetje leiden en dat hij jezelf een beetje onleert, ja, dan vind ik dat het er heel goed van ontspannen is. Ik denk dat net één van een metalconcert komt, maar je alleen nog stress in zich lief. Nee, dat is er echt wel niet. Is dit dan een van de onderdelen van de workshop, Joen? Wat bedoel je? Ontstressen? Ontstressen, ja. Ik denk dat het wel een gezellige jongen wordt, maar een paar potjes bier erbij. Dus ik denk dat meesten hier echt wel relaxed bij komen. Ja. Want hoeveel mensen verwacht je hem hier eigenlijk, Joen? Ja, wat denk je? We hebben 100 pennen besteld voor de oerjering. Dus, ja, het eind hebben een overhoring, hebben we 100 pennen voor. Dus dat zal de max wel wezen. Maar ja, op Facebook jongt het aardig hoor. Er komen elk moment komen er mensen erbij die zeggen van we komen. Dus, maar ik zeg, iedereen kan wel komen, je plakt er nog. Ja. Nou ja, ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe dat nou precies zit met die metal. Dus we gaan aanzien er wat dieper op in, Arjen. Oké, metal muziek ter ontspanning. Ontaas dus. Op het Jereveen, heel wat oors, haar sjoemelende directeuren Zwartgroep Aliade in verlegenheid bracht. En ik praat hier over mij André Oosterhof. Oosterhof, jij bent hoofd van de opleiding verzorging verpleegkunde aan de NAL. Dat klopt. Een Groninger, woonachtig in Drenthe. Werken in Friesland, ja. We doen het gewoon in het Nederlands, hè? Helemaal goed. Oké, want u heeft nog wel veel contact met de werkvloer? Ja, zeker. Ik kom regelmatig natuurlijk bij de werkvloer, of over de werkvloer. Hè. En dat veel contacten ook, met name rondom stagiaires, projecten die we samen met hen doen. En, ja. Want u komt zelf ook uit de zorg oorspronkelijk? Ik kom zelf ook uit de zorg. Zelf in het ziekenhuis onder andere gewerkt, in psychiatrie gewerkt. Dus veel ervaring in de zorg. Oké, nou ja, want juist wie dus zorgorganisatie Aliade negatief in het Nijs, Aliade van het Jereveen. Even een waaromblik. Zwartgroep Aliade leidt onder vuur. RTL Nieuws kwam op grond van eigen onderzoek maar het nijs dat er sprake wijze zo van belangenverstrengeling troch 2 directeuren van de Zwartgroep. Zij houden er bedrouwen op nij, die het in opdracht werkje van Aliade. Een constructie waarmee de directeuren ton extra verzinjes zoenen aan de Zwarg. Zelfs zisten de directeuren dat ze niet het verkeer doggen. Troch opdrachten om haar eigen bedrouwen te jaan, zoenen ze de Zwarg goed keer per onbieren kunnen onder patiënten. Zaakkundigen nemen de situatie vertocht. De Tweede Kamer trunt op een onafhankelijk onderzoek. Ja, toen u dit gisteren hoorde, stond u hier nou eigenlijk van te kijken? Ja en nee. Ik denk dat het wel... Waarom wel? Waarom wel? Nou ja, in die zin verwacht je het niet. Hè. Het is ineens bij je om de hoek, dus dat verwacht je niet direct. Met name de zorgorganisaties staan natuurlijk ernstig onder druk. Hè. Vooral de grote organisaties financieel behoorlijk onder druk. Dus ik denk dat het wel een probleem is die meer zorgorganisaties hebben. Hè. Met name dat. En is het symptomatisch voor de sector?
Nou, niet zo symptomatisch voor de sector, denk ik. Hè. Niet iedereen zal het op deze manier doen. Maar ik denk dat bijna het chronisch tekort aan geld, dat wel leidt tot dit soort uitwassen. Ja, want Aliade die krijgt dus geld om zorg in te kopen. En dat doen ze dan bij hun eigen BV's. Hè? Dat is dus wat er nu aan mankeert. In de krantenkoppen wordt nu ook geschreven of staat sjoemelen. Is dat een goede term? Directeuren sjoemelen? Het is natuurlijk met name, ik denk dat het creatief ondernemerschap is. Ze zijn natuurlijk ook op zoek naar geld, met name ook om die zorg op een zo hoog mogelijke peil te houden. En ik denk dat dat iets is waar heel veel grote organisaties momenteel moeite mee hebben om hun boekhouding goed op orde te houden en de goede kwaliteit van zorg te leveren. En dat heeft denk ik te maken met alle ontwikkelingen die we de afgelopen 10, 15 jaar eigenlijk al in de zorg hebben gehad. Waarin je een hele grote, ja, echt een schaalvergroting ook ziet. Dat is eigenlijk 10, 15 jaar geleden eigenlijk al ingezet, waarop bezuinigingen, budgetbeperkingen hebben geleid tot, we gaan efficiënter werken, dus we gaan fuseren. Want er is steeds minder geld beschikbaar voor de zorg? Het is steeds minder geld, maar ook de zorgzwaarte neemt ook toe. Hè. Dus de mensen die opgenomen worden, vragen ook steeds meer zorg. En met dat je dus steeds groter wordt, op een gegeven moment ben je efficiëntiepunt voorbij. En dat krijg je veel overhead. En dat moet dan eigenlijk uit een lagere bekostiging voor je cliënt. En dat gaat knijpen en dat gaat wringen. En dan ga je dus op zoek naar, hoe kan ik het op een andere manier goedkoper doen, zodat ik toch die zorg kan blijven leveren. Ja, en dus gaan deze twee directeuren, volgens nog de vooruitgaande, er zeer creatief mee om eigenlijk. Hè? Ja. Zij zeggen nu ook dat ze het in het belang doen van de patiënten. Want zij kunnen dus goedkoper zorg inkopen. Hebben ze een punt? Dat zal ongetwijfeld ook de reden zijn waarom ze dit gedaan hebben. Ik denk dat dat ook zeker de reden is waarom je hiermee begint inderdaad. Hè. Hoe kan ik creatief omgaan zodat ik toch meer geld overhoud voor mijn zorgbudget? Of dit dan de manier is de vraag. Ik denk dat je echt een andere radicale keuze moet maken. En ik denk dat daar meer grote organisaties ook nu voor staan om echt een andere keuze te gaan maken. Ik denk dat je terug moet naar echt kleinschaliger organiseren. Dat je een koepel houdt waarin je echt alleen maar de centrale faciliteiten borgt. Maar dat je veel meer eigenaarschap ook weer in de kleinere eenheden moet gaan beleggen. Zodat je ook veel meer commitment krijgt van die werker op de zorgvloer. Want dat is eigenlijk de enige die in zo'n grote organisatie het geld verdient. Maar kun je nog wel weer terug? Tuurlijk kan je terug. Maar dat vraagt misschien nog wel meer moed, lef en leiderschap dan het opzetten van 20 BV's. Het teruggaan, het ontmantelen eigenlijk van een grote organisatie. Misschien wel terug naar een soort franchise-verhaal. Ik denk dat dat veel meer lef en moed vraagt dan het organiseren binnen 20 BV's. Nog even terug naar Aliade. Want is Aliade nou een uitzondering? Of moeten wij hier misschien ook wel mee leren omgaan? Ik denk niet dat het een uitzondering is, maar ik denk mee leren omgaan denk ik ook niet. Ik denk dat je echt toe moet naar de zorgvraag van nu is een andere dan die van 15 jaar geleden. Degene die binnenkomt binnen een zorginstelling vragen veel meer zorg. Hebben een hogere mate van complexiteit. Vraagt ook om een ander opleidingsniveau van de werkers daar. Maar vraagt ook veel meer om commitment echt op de werkvloer. En daar gaat het mis. Hoe groter die organisatie, wordt veel meer geregeld en bedisseld vaak van bovenaf. Waardoor de motivatie bij de werknemer op de werkvloer, die dus het eigenlijke geld verdient, die loopt daar weg. En daar zou veel meer waardering voor moeten zijn om die mensen echt in hun kracht te zetten. Want dit brengt ook, nu wat er nu in het nieuws is gekomen bij Aliade, brengt ook weer een discussie op gang. Hè? Er wordt ook weer over gedebatteerd in de Tweede Kamer. Er komt weer een onafhankelijk onderzoek. U begint al bijna te zuchten. Ja, nou ja, kijk, met dat je die enorme werkdruk op die werkvloer creëert, dat komt ook, dan mag de politiek ook zich voor een deel aanrekenen. We worden steeds meer oversteld met regels, procedures. En de verzorgende en de verpleegkundige op de werkvloer, die moeten nu ook verstand hebben van hoe de keukenhygiëne werkt. Die moet de wet infectiepreventie volgen. Die moet allerlei lijstjes invullen van hoe laat de temperatuur is in de koelkast en hoe warm het vlees was bij aankomst. Dat is de schuld van de politiek? Nou, deels zit daar een overkill aan regels in. Wij vertrouwen blijkbaar niet onze deskundigen op de werkvloer dat zij het goed doen. Want ik weet niet of u ook in uw koelkast uw yoghurtstickert, hoe laat u hem opengemaakt hebt. Dat zou ik niet weten. Nee, u doet het denk ik niet. Hè? Dat doet niemand nou. Ik doe nooit een stickertje op een yoghurt. Nee, precies. Maar goed, daar moet het wel. Hè? Dus daar gaat heel veel tijd en energie mee verloren. Hè? Daarnaast wordt in kleinschalig wonen moeten ze heel veel taken zelf uitvoeren. Mooi opgezette kleinschalig wonen, maar het past niet bij de huidige zorgvragen die momenteel binnenkomt. Dus die verzorgende moet van allerlei taken zelf doen. Wat oorspronkelijk gedacht is om dat met die bewoner te doen. Maar die bewoner die binnenkomt, die kan dat niet meer. Maar de ondersteuning daarbij ontbreekt dan. Helder. Dank voor uw verhaal.
Assen, dan zochten we weer bij een andere zorginstelling, het Ministerskeel in Bolzert, want daar draait het allejaar om Jopie Huisman. Maar eerst gaan we weer even naar Afke, want als het goed is zit Afke nog altijd in poppodium Neushoorn bij de workshop Metal. En ja, daar zoest dus eigenlijk een beetje verrassen, Afke. Ja, dat klopt. Er worden al je gekke gloeren hier om je heen maken. Dat bedoel ik. Dat is metal, Jerry. Ja, want laten we eens even die metal ontrafelen. Jacob, du bent ook een van de mastersjoen. Waar is die metal nou eigenlijk uit ontstaan? Nou, er zijn verschillende takken in, maar een heel belangrijk is wel de blues. Op een gegeven moment hier is de bands zoals hier in Zechtal, Cream en zo. Maar het belangrijkste in dit lucht is misschien wel Led Zeppelin. Je hebt echt van die bluesstructuren, echt helemaal opblazen. Het werd loeder spelen, het werd roeger spelen, het werd vuiger en brutaler. En ja, Led Zeppelin dat weer nog net echt metal, maar het kwam wel gewoon in de buurt. En dat is wel wat er gebeurd is, ja. Ja, nou dan ben we eigenlijk wel even heel beneden Douwer. Die staat er van Grave Rot op zijn Fries, moet ik het zeggen. Ik eens even wat jaren litten. Ja, dat eerste, ja, top. Dat eerste stukje, dat weer dus eigenlijk blues. En daarna ging het oer in metal. Maar Jacob, hoe zit het nou eigenlijk met de jazz dan? Want daar zit ik nog wat bij. Nou ja, in die zin, ik vond het iets wat geforceerd berichtje. Maar er zit wel, er zit wel een kern. Sommige mensen denken dat metal in maar dom geraden is. Maar metal is een vrij gecompliceerde muziek. En die structuren, metal heeft wel wat compliceerde ritmes soms. En die solo's, dat er misschien wel wat wel wichtig is. Dus is vaak wel zo'n dwassige melodie in. Dan kan ik wel linken naar metal. Ja. Dus Biggelix Hans Dulver, die had er ook wel wat toe zijn. Die vindt dat ook wel vergelijkbaar. En nu kunnen we even luisteren naar een stukje Slayer en een stukje Hans Dulver. En we kunnen naar Shin. Ja, er zit dus eigenlijk wel volle meer in dan alleen nog maar garage, Arjen. En we binnen nog net klaar, maar we komen aan zijn weer even waarom en dan bij het echte werk. Het echte werk, dat woe ze heel graag, hè? Razen, even razen. De hele week willen de bewoners van Verzwagingstehuis het Ministerskeel in Bolzert onderdompelen in Jopie Huisman. Dus een expositie, een theatervoorstelling en Juwet is de gutte dag. Want Juwet pakken ze de verf en de kwast. En mooi je zien laten dat er heel misschien in haar zelfs ook nog een Jopie Huisman zit. Nou, we zijn hier, bij de bezigheidstherapie ben ik wel aan het verven de schilderen en wat tekenen en zo. Ja, maar hier in huis is het ook fantastisch. Ik zeg wel eens tegen de kinderen, iedere avond belt mijn dochter op. Als ik hier niet was, zit je toch maar op je eentje thuis en hier is altijd wat te doen. Ik zit op klaverjassen en bingo en mooie kerkdiensten. Er is hier altijd van alles, hè. Wat vind ik dat mooi, dat je zoiets mag beleven nog. Nou, dat is een mooi werkstukje van mijn vrouw geweest. Ja, die moet graag borduren. Ik beschouw het een beetje als kunst, hoor. Ja. Ja, jongen, prachtig mooi. Dus het is voor mij een mooie reliquie. Ja, dus voor 2 jaar terug is ze overleden, ja, jammer. Ja. Maar ja, als lieve heer ze roept hem, kom op. Ja, ja. Ja, ja, inderdaad. Nou, dan zullen we nog eens naar Piet Bang mee, naar de buurman. Dat doen we eens. Ja. Welzijn is echt een mooi middel om mensen bij elkaar te brengen, sociale contacten, het onderhouden van mensen. Aan de andere kant is het elke keer komt het al wel weer een vorm van bezuiniging. Als je gewoon van, nou, hoe kunnen we daar een leuke, positieve draai aan ja, dat je op creatieve manieren de activiteiten draaiend houden.
Het zou zonde wezen aan alles eronder. Ja, maar ik kan griem, joh. We hebben even zulke grote griem. Nou, daar was kort voor, hè. Ja, dat. Zo. Ja, wat hebben we nou? Piepersjassen? En het is zo leuk dat ik hier bij Jimno-familie werd. Een stukje van het Jopie Huisman gedachtewoord is maar oerbrengen kind. En dat we de malkoor even gezellig omwerkje. Nou, de kleuren. Het is al hier een beetje toch wel in de stijl van Jopie, dat oker. Hè. Dat broek ik een soort wiet, is altijd handig om een beetje te mengen. Maar goed, zoals je hem sjoggen, als je hem zegt van, nou dat spul van Jopie, ik vind het tegen ingewikkeld, ik wil wel wat fleurigs. Op die bar daar steen ik vaasjes, maar variësblommen. Juist was ze weer hebben willen, Piet. Wel lekker te knuffelen. Bij de bed of zo. Naast die. Nou, ik weet wel dat ik nooit een goeie schilder wil. Zie we eens even aan. Hey. Moet alles in mij, meisje. Ja, en morgen dan het laatste deel over Jopie Huisman. En u vertelde, u heeft Jopie Huisman nog verzorgd, hè, op zijn laatste dag eigenlijk. Ja, dat klopt. Toen werkte ik nog als intens care verpleegkundige in het UMCG, inderdaad. Dat was op zijn laatste dag, heb ik hem nog verzorgd. Ja, en hij is gestorven in uw armen? Nee, ik was net een half uur vrij. Inderdaad, een half uur nadat ik vrij was, is hij overleden. Ja. Maar u kende hem wel. U wist wel van, dit is de Jopie Huisman. Wij wisten dat het de Jopie Huisman was. Ja, zeker. Ja. We hebben echt alles aan gedaan die dag ook, maar dat heeft niet gebaat. En als u dit nou zo ziet, wat doet u dat met u? Nou, je komt hem eigenlijk, zeker hier in Friesland, hoor je heel vaak zijn naam. Dus het brengt me ook elke keer weer terug inderdaad. En gedacht, oh ja, dat was toen die dag inderdaad. Toen die dag in 2000 was het. Goed, heel wat oors jongens, want herkennen jullie dat misschien? Die onweerstaanbare blik, die hongerige blik in de eigen van jouw hoen. En dan denk je, ach, wat maakt dat in een stukje koeken nou uit? Nou ja, nevens beste dokter Annelies Nieuwenkamp maakt het dat wel degelijk wat uit. Want de helte van alle hoen in Nederland had oergewicht. Ja, en waar kan dat dan leiden? Dan kunnen we even een stukje van Sjen litten. Even een voorbeeldje jongens. Lid met Sjen. Deze hoen had echt iets te volle koekjes hoor, nevens mij. En om dit nou vat te wijzen is er de allereerste cursus Weight Watchers voor honden. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, de bedoeling is, want wij zien in de praktijk natuurlijk ook te dikke honden. En deze hond is wel extreem dik, maar er zijn ook honden die gewoon te dik zijn. Ja. En die krijgen allerlei lichamelijke klachten. Dus binnen de praktijk dachten wij van nou weet je, mensen zelf, hè, je ziet het al aan die hond, die krijgt gewoon te veel koekjes. Mensen moeten geholpen worden met het weerstaan van die blik van die hond om al die koekjes te geven. En we dachten misschien als we het nou eens in een groepsverband doen, dat mensen elkaar kunnen helpen met een stukje sociale controle. Nou, hoe geef ik mijn hondje geen koekje tussendoor? Wat kan ik hem wel tussendoor geven? En hoe zorg ik ervoor dat hij dus weer mooi slank wordt? Ja, want u bent zelf dierenarts. U heeft zelf ongetwijfeld een huisdier. Ja, ik heb 2 honden zelf. En geeft u ze nooit even wat lekkers? Nou, bijna nooit. Bijna nooit. Daar hebben we hem al volgens mij. Nee, maar van eigenlijk, er moet dus, want in Amerika doen ze dit eigenlijk al. Hè? Dat doen ze wel vaker van die cursussen. Ja. Zullen we even een stukje kijken? Ja. Welcome to Project Pet Slim Down. These 8 dogs will embark on a journey to change their lives. Changing Boomer's diet and adding the exercise, we saw such a dramatic weight change. So Boomer weighs 85.2 pounds. Hey, guess what, guys? Boomer lost another 5.5 pounds. Hi, guys! Losing weight has made Boomer more energetic and playful. He's just a new dog. Ja, het is misschien een beetje flauw om te zeggen voor mij, maar het baasje lijkt wel een beetje op het hondje.
Ja, in dit geval zeker. Ja, Groepstherapie. Een groepstherapie. Groepstherapie, ja. De hond en het baasje. Ja. Nee, maar kan je zeggen van om een hond te laten afvallen is eigenlijk helemaal niet zo moeilijk. Je moet gewoon minder eten geven. Ja, een hond laten afvallen is in wezen heel erg simpel. Ze hebben minder eten nodig. Want net als bij mensen geldt bij honden natuurlijk ook zo. Ieder pondje gaat door het mondje. Dus het is een kwestie van voldoende eten te geven, maar niet te veel eten geven aan de hond. En je kan dat controleren als je je hond eten geeft en je geeft hem een poosje hetzelfde hoeveelheid eten. En je bekijkt je hond van boven en je ziet dat hij nog mooi een taille heeft. Hè? Als je van boven kijkt naar je hond. Daar hebben we een foto volgens mij van een plaatje. Dan kan je het precies zien. Of wanneer, kijk, hier hebben we de linkerkant, dan is hij dus te mager eigenlijk. De middelste zit hij precies goed op gewicht. En aan de rechterkant is het hondje te zwaar. Ja, nou je ziet dus dat de middelste hond die heeft een taille als je er van boven kijkt. Als je van de zijkant af kijkt, dan zie je dat hij een mooi opgetrokken buik heeft. En als je hem voelt, dan bij zijn borstkas, dat is daar waar hele grote vlekken zitten, net achter zijn achterpoten, dan kan je zijn ribben voelen. En je kan ze heel makkelijk tellen. En bij die eerste hond, die het meest linkse hond op dat plaatje wat we net zagen, daar kan je zijn ribben zien. Nou, dan zijn ze veel te mager en die had natuurlijk ook amper buik. En die andere hond, als je die aan zijn ribben voelt, dan voel je dat er echt wel een speklaagje overheen zit. Maar hoe erg is het eigenlijk, overgewicht voor de hond? Ze krijgen lichamelijke klachten. Nou, je zag het mooi op dat filmpje bij die Labrador, die blonde Labrador, hoe blij die was nadat hij wat afgevallen was. Hun conditie gaat gewoon vooruit. Ze kunnen gewoon makkelijker bewegen. Dus ze bewegen sneller, ze bewegen meer en ze hebben gewoon meer lol in het leven. Ja. Daardoor. Zijn er trouwens eigenlijk alleen honden? Of zijn er veel meer dieren die last hebben van overgewicht? Oh, er zijn veel meer dieren die last hebben van overgewicht. Katten is eigenlijk een groter probleem nog dan bij honden. Meer procentueel katten zijn te zwaar. Ja. En konijnen is ook een probleem. Ja, die zitten in een hokje ergens achter in de tuin en die krijgen allemaal eten toegestopt. En die U heeft konijnen, toch? Dat klopt inderdaad. Ja, geen overgewicht. Nee. Veel beweegruimte. Keurig op gewicht. Even gevoeld bij de ribben zo daarachter. Ja. Voelen nog goed. Ja. Maar hoe kan je dat nou controleren? Dat het allemaal een beetje... Dat moet je dus echt gewoon voelen steeds eventjes. Of kan je het ook gewoon zien? Nou, net als bij die Jack Russell op dat plaatje kan je het heel prima zien. Maar je kan je voorstellen als je een hond hebt met veel haar. Ik heb een bobtail. Dan zie je er niks van. Die heeft allemaal haar en je ziet een harig ding voorbij lopen. En je moet echt voelen om te voelen hoe dik ze is. Anders weet je dat niet. Nee. En die tackle, want die tackle die had natuurlijk extreem last van overgewicht. Maar die is dus ook op Weight Watchers gegaan. Ja. Ook benieuwd hoe die er nou uitziet? Heel benieuwd. Laat me zien, jongens. Kijk, dit was hij dus. Ja, zielig. Hier heeft hij een andere tackle opgegeten. Een ploftackle. Een ploftackle. En kijk, en nu is hij... Want dit is in principe dezelfde. En dit is dus eigenlijk ook jullie doel. Ja, maar je ziet hoeveel makkelijker die beweegt als al dat vet weg is. En je krijgt dus bij die honden met dat overgewicht, die belasten zichzelf veel te veel door dat overgewicht. Dus die krijgen allemaal gewrichtsklachten in hun gewrichten ook. Dus en door het gewicht lopen ze slecht. En door allerlei slijtage wat ze ontwikkelen, gaan ze natuurlijk nog slechter het is natuurlijk ook allemaal lopen. Het gaat allemaal dubbel op. Ja, in het belang van de hond. Nou, takom sneun, dan begint de cursus Weight Watchers voor Hoen. Het is in Franeker? Het is in Franeker. Als mensen interesse hebben, dan kunnen ze zich opgeven bij de praktijk. Gewoon, ze kunnen even bellen. Welke praktijk? En dan Noordwest-Friesland in Franeker. Oké, dank voor uw verhaal. nog een keer dan naar je poppodium, Neushoorn, met je collega Afke Boven. Toch, Dick? Want ja, Afke, hoeveel verschillende farmen van metal binnen eigenlijk? Ja, duizenden volgens mij, maar dat weten de kenners beter dan ik. Hoeveel farmen van metal binder wel net? Ja, echt ongelooflijk soort. Ze zijn heel goed in overal etiket op plakken. Dus ja, ik denk dat er nou een oude 110 minuten misschien wel weer 2 stremingen bij binnen en 2 uitstoom binnen. Ja, ik zeg wel, ik ben krekker informeren. Dat je even naar het zeggen, is er weer een oren variant van. Dus ja, wist, het is een beetje het autistische van metal om alles daar in zo'n hokje plaatsen te wonen. Ik vind het gewoon mooi of net mooi. Maar ja, het is een woud onnamen en stijlen, dat klopt. Ja. Volgens mij is de uitdrukking tot de BM de Bos en misschien, volgens mij komt die van de metal, van al die vertakkingen. Maar wat binnen nou 2 hele grote stromingen? Nou, een paar belangrijke stromingen binnen death metal, thrash metal en dan hebben we wel
Dat ben wel 2 grote stromen, tenminste vanuit Verlien ik wel wat. Ik ben wel volle meer, maar als de tijd heeft de Blackened Crust, de Unblackened Metal voor de christelijke onderhuis. De Death Doom, de Black Metal. Black Metal is heel populair op Stuit. Dan slaat ik oer naar de hipsters. Dus al je mensen in gewoon met kwart hier en in fleurige shirtjes. Ja, dat was iets, ja. Met een kwart hier in een metal doeken, dat was wel iets. Maar nou eigenlijk krijg ik dat thrash metal, zeg ik goed, dat nou helemaal booming is. Nou ja, er ben Likas Greefrot, hè. Ben een soort jongelui die het zelf net helemaal meemaken in 81. Die dat wel weer spelen gaan. Helemaal, hè? Ja. Maar even luisteren. Ja, dat wil ik correct zeggen. We gaan even luisteren, maar ik zei al vast te ontmoeten, want ik kan me aan zijn echt niet meer verstaan. Hier is Greefrot. Nou, het bier is in mijn glas in ieder geval doodgeslagen. Behoorlijk. Maar tegen dank allebei de onze vieren. Nou, daar is een keer trouwens bij uit Frieske Nijs in Joert. En voor nu nog een hele gezellige joen. Dag. Met klep. Ja, het is krekhouden. Morgen Bient, dan krijg je de bewenners van verzwaringstehoers Hielkestein, de echte Jopie Huisman op visite. Toosje. Ja. Dat mat je hem sjen.